Goedemiddag, hier vanuit Aarden naar Vianen zitten we nog midden in een doemsvoorstelling van Expansion. Over 2,5 minuut binnen wij weer bij Dogget voor Dientwarp. Nou Wilmer, wat jij zien? Dit komt wel wezen. De stok uit de 2000. Nou, dan moeten we maar los, Janko. Ja. Meesken, goeiemiddag en welkom bij Dogget van Dientwarp vanuit Aarden naar Vianen. Het is nu 12 mei in 2020. Mijn naam is Wilmer. En ik ben Janko Heida. Ja, mensen, het is nu precies 8 uur verliezen doet het alle jaar baden. 6 weken lang zitten wij maar de hele wereld zonder stroom. Ja, en Wilmer en ik, wie hier die dag, 8 mei 2012, hier in Aarden naar Vianen voor opnames voor Dogget van Dientwarp. Hier zullen wij exclusieve beelden van dit moment en wat er doet hier alle jaar gebeurde. En verder zorgen we hoe de meesten hiermee omgaan dat ze 6 weken zonder stroom zitten. En we hebben een primeur. We zitten hier namelijk aan tafel met 2 deskundigen van de TU Delft. Zij gaan dus uitlezen hoe dat nou eigenlijk ziet met die ramp. Ja, want meesten, wij zitten hier aan tafel bij professor Duitmans en professor Dalstra. Goedemiddag, man. Ja, de vraag die u natuurlijk al 8 jaar lang op een maag leidt, is ja, hoe je dit in vrede kunnen geven. Nou, dat wil ik wel even uitlezen, maar van tevoren wil ik wel even zeggen, het is eigenlijk net uw schuld. We hebben een uitvinding die, dat zou de hele wereld verrooien, het misschien ook wat dienen. En dat, nou, daar hebben wij gewoon een lied foutje in maken. Dit is een uitvinding wie, nou, op het gebied van nanotechnologie, het is heel iets deeltje is dat. Een lied foutje, ja. Wij winnen bij de TU Delft. Dan moesten we natuurlijk helemaal eigen moesten we dat bezinnen hoe dat deeltje precies weer. Nou, toen hun even net zeggen, hebben we het deeltje vasthouden. En toen liep dat deeltje net per ongeluk in de koffie vallen. In de koffie? Ja, en terwijl die in de koffie vol, toen we thuis kwamen, wie dat deeltje nog litser waren. En van dat deeltje konden wij de quantumcomputer meidje. Ja, dat is een hele snelle computer, nou. Wat is er dan uiteindelijk precies misgang? Nou, dat wil ik hem wel proberen aan het verstand te krijgen, maar wij zijn natuurlijk hele slim uitvinders en wij hebben bepaalde theorieën. Bijvoorbeeld een olifant schiet net waker op hetzelfde stingen. Ja. En zo heb ik dus de kwantumchromodynamica is een natuurkundige theorie die de wisselwerking... Ja, ho maar. Het moet even in gewoon Fries, zodat de normale mensen het tekst snappen kennen. Nou, ja. Nou, ik zal het je bij hem uitlezen zonder olifant en stien.
wij gingen dat, onze kwantumcomputer ging hem helemaal in de testopstelling klaarzetten, natuurlijk. Maar ja, zoals elk meisje hebben wij ook wel eens honger. Dus wij slingen zo'n tastapparaat aan, we maken dat ding in kwartsluiting. Dus de computer kreeg een ongelooflijk impuls weer terug op hal sloeg en alle elektronica op een vraat uitsloeg en oernam. Jongen. Dus als ik het nou dus goed begreep, is toch Jim Tosti de hele vraat 6 weken zonder stroom west. Ja, maar Janko. Nou, ik vind het wel een heel apart verhaal, ja, ja, Wilmer. ik. Maar dan zal dat wel dat moment best wezen dat we hier in 2012 in die uitzending zitten. Ja, juist hem. Ik denk dat we nou maar even naar die beelden zien moeten van toen dat gebeurde. Dat doen we. Middag mensen, welkom bij Docht van Intwerp. Wij zijn hier weer in Oud-Nijvianen en het is hier 12 mei 2012. Mijn naam is Wilmer Porter en mijn mede-presentator is Janko Heida. We hebben hier een heel vol programma. Ja, zo gaan wij onderover even naar het sportcomplexje wat hier nou wordt bouwd. En nou ja, als wij dan even met uw man praten, dan... Doet hij het? Doet hij het? Hebben we beeld? Wat gebeurt hier? Wilmer, ja, ik zie je krijgen, de mobiels en alles bij stikken en aggregators krijgen ontploft. Wat moeten we nou? Ik snap er helemaal niks van. Hoe kan dat samen? Het luchtalarm weet ik al over. Shit. Ik ga mijn filmen pakken. Ik denk dat de meesten maar even iets doen. Meisken! Het luchtalarm krijgt al, we moeten maximaal maar naar de kiek af. Meisken, wij zitten hier in het warpshuis en we hebben hier geen idee wat er aan de hand is. Mobiels, je telefoons met mooie stikken en al. Wij weten net meer wat het was. Er werd suggereerd dat er een terroristische aanslag gepleegd is. Kom, misschien had hij wel nice. Kom, pas voor de logen. Ik weet gewoon naar die microfoons janken, maar die doet natuurlijk ook. Nee, die doet dat helemaal niet. Jullie komt aan, pas voor de logen. Postbode komt eraan. Oh, hier. Hey, aan de hand. Maar je weer eens hardje meester. Er is wichtig nice komen uit Jervingen. Ja. De burgemeester liet weten dat er een grote netwerker aan het bad is. En net in paniek raakt je. Het lijkt erop dat de hele verhaal zonder stroom zit. En dat kan wel een duis wat dirty, dus je moet in tar hier. Ja, dat komt er gewoon. Je moet in tar hier op een duis wat zonder stroom. We rennen hier naar Saturday en wat we verwachten komt eigenlijk helemaal niet uit. Nee. We hier toch dat de meesten hier in volslagen paniek zitten na 4 dagen na die ramp. Maar iedereen doet gewoon zijn eigen ding. Ze zijn met elkaar aan het praten, de meesten skoffelen in hun tuintjes. Ja, je moet die benjerik al eerst zien. Oh, je aan het biatje en heel dag aan het voetballen, we zien niks oor eigenlijk. Ja, we zijn hier alweer in Oud-Nijvianen, want de stroom is nog steeds net weer aan. We zijn nu 3 weken verder en ja, eigenlijk ontstaat hier gewoon een hele ware revolutie. Alle lokale ondernemers van Oud-Nijvianen die zijn weer begonnen met hun eigen handeltje als het ware. Slager, hoe gaan de zaken? Ja jongen, smoor erop. Hier is altijd al, voorheen ik altijd al zo'n standje. Nee, dit is echt van deze tijd. Oh, dit is echt, nou van het ouderwets is weer helemaal weer om. Ja, de ouderwets is weer nieuwwets. Lekkere komkommers, appels en peren van eigen kweek. Dat ziet er goed uit. Ja. Heilig bien. Ja, we hebben lekkere gelieden bien van uit de verse tuin. Doen, van eigen kweek dus. Ja, van eigen Oh, kweek. dat ziet er goed uit. Ja. Je kent niet meer bij de gruthandel krijgen. Nee, we kunnen niks meer krijgen, met alles zelf kweken nou. Oké, oh, Ja. nou ja, maar dat is te lekker of net? Ja, heerlijk. En voor een scherp prijsje, €12 per kilo. Nou, dat is maar een kilo. Ja? Ja, lekker, Ik zal ja. even een tasje pakken, hè? Dan Ja. doe ik het in de tas. Ja, goed. De accu is leeg. Ja, mensen, en dat weer door alweer 8 uur verliezen. Ja, ik kan eigenlijk nog steeds niet voorstellen gewoon hoe mooi dat Oud-Nijvianen dat mijn man toen op het pakt, hè? Ja, en ik heel bijzonder om te zien hoe die bewoners ermee om zijn gegaan. En wat ik heel bijzonder is dat alle ondernemers zich in één keer weer opstarten kunnen. Ja, nee, inderdaad. Maar moest bijvoorbeeld ik er zien naar die sportcomplex en alles. Heb ik weet niet of dat wel Janko, is west, maar blinder Janko, moest eens zien. maar shit, Wat komt er aan? weer? Huh? De brandweerauto. Hoe kan dit nou? Ja, je moet weer even naar hier. Man. Wat is er aan de hand? Wat is die moderne, hypermoderne auto blijven? Ja, die hypermoderne auto die zit vol met elektronica natuurlijk. En wij hier deze nog staan. En die oren die moet ze mooi zien natuurlijk. En daar kan wij niks meer mee. Maar wij rijden dus heel goed met dit ding. Oké, maar we hebben hem, waar zullen we heen, hè? Wij gaan naar Boer Mulder en zo weer wat kaaien uit de put halen. Oké, nou, succes. Ja, man. Hey.
Breng je mooi. Janko, Mr. Shen. Stap eens even. Mr. Shen, wie hebben we hier? Hier hebben we de slager van 18 Verline. Slager, hoe gaat het nou met jou? Ah jongen, het is nog steeds mooi druk jong. Wij moeten naar je klanten daar. Hoi. Nou, ik wil nou even zeggen dat het heel mooi vind dat je hem gangje kan gaan. Ja, mensen, en je hebt toch wel dat de tieren wel grif verloren binnen hier in Noord-Nijvianen. Maar één ding zullen we hier nooit verloren. En dat is dat mensen altijd muziek zullen bloemen. En daarom staan we hier bij een groot onstwarmend talent in de Friese muziek. Mensen, een groot applaus voor Rico. Hoeveel maand in mijn dorpsreizen gehad, voordat er een meisje te mij. Ja, hoe lang matten dood, hoe de zee fijn had. Het sliep ik in jonkende wei. Hoe lang fine kogels nog paard in de lucht, om te deedjen bij nacht en bij dij. Het antwoord, mijn vriend, dat roeget in de wien. Het antwoord bloed roegen in de wien. Hoe vaak zwaar het in mijn omheen in de lucht, voordat er het hemeljocht zocht. Ja, en hoe vol hier in mijn skubestien als Vincent. Hoe kan je het in de wien? Het antwoord bloed roegen in de wien. Hoe volle hier kan een berg bestaan, voordat de verkrommelen taas. Ja, en hoe volle hier kan een meisje bestaan, als Vincent waar breekt de baan. Hoe kan in de rook van de roos ondergaan, net roken de lucht van de brand. Het antwoord, mijn vriend, dat roeget in de wien. Het antwoord, bloed roegen in de wien. Het antwoord, bloed roegen in de wien. Ja, mensen, een groot applaus voor Rico. Ja, mensen, dat weer Rico met de Friese vertaling van Bob Dylan. En hij nou zei iets van, die Rico, die zou ik nog wel eens een keer willen zien in een groot concert. Nou, dat kan, want binnenkort staat hij hier bij u in de sporthal. Wilmer, we hebben zo inmiddels bedaard, jong. Nou, ik sta hier naast Renke Brandenburg, want hoe die sporthal sprutsen. Ik zie hier een protte platen van sporthallen en ik zie hier een carousel. Die carousel is in beweging. Hoe komt die in beweging? Die is in beweging kwam doordat de sportvelden van het oude plak gaan binnen en naar een nijplak. En op de plak van de oude sportvelden worden nu 100 woningen gebouwd. En dat is het begin van de beweging van de carousel, zeg maar. Aha, en ik zie een mooie grote nieuwe sporthal. Ben er nou ook een protte nieuwe sporten bij komen in Noord-Nijvianen? Ja, nou, we zijn begonnen in 2012 met 4 sporten. En dat is inmiddels al uitgebreid tot een stuk of 6 aan. Er is een stuk bij de sporthal aangebouwd voor de turners. De trimbaan is ombouwd tot een atletiekbaan. Er worden nu ook rollator en wedstrijden houden met op trekkerbaan. En ik zie ook een kunstveld. Ik jette dat Heerenveen, die kwam hier trainen. Wat wie daarmee? Ja, die komt hier trainen, maar als ze geen heerlijk krijgt voetballen moeten, dan moet ze eerst even op wat kunstgras voetballen en dat doen ze nou buis. Aha, nou dat vind ik mooi. Dan gaan we nu naar een stukje van Oer de Hekken. Of hoe je nog wat vertellen? Ja, de sporthal die wordt inmiddels toch een heel grote oren dingen gebruikt, want dankzij dat
door het voor in het dorp binnen alle verenigingen, de zangverenigingen en van Vaderkorps, die hebben zo langzamerhand een Europees festival georganiseerd. En dat wordt nu jaarlijks hier in Nederland regelen, zeg maar. Aha. Nou, dan gaan we nou zien naar een stukje van Oerehekken. Wacht even, want er gebeurt al volle meer in die sporthal. De kerken ben nou inmiddels ik bij elkaar gegaan en die heb ik de meer ruimte. Dus die zitten in december op de red voetballen wordt, dan worden er kerkens in genomen. Aha. Nou, we moeten nou echt verder naar Oerehekken. Rechts. Rechts. Dat doe ik. Wees let op, hè? Oh, nou je. Oh. Hoi. Voor de loken. Hoi. Wat leuke petjes. nou? Leuke petjes, maar wat ben je in een goedigheid aan het waaien? Wij zijn aan het droeg trainen. Droeg trainen, wij trainen in vaart. Nou, voor het skierzwemmen. Ja, zo, want de Olympische Spelen binnen in Madrid dit hier. Oh, en waarom trainen je net niet wetten? Het naaie zwembad in het naaie sportcomplex is nog net betegelen. Oh, nou ja, ze hebben de boel weer al zo goed van me kwamen. Ze zonden de Olympische Spelen je zuiver ik wel harder kennen. Maar waarom is dat zwembad dan net betegelen? Nou, de zwemmerij is aardig echt eroprekken hier. Oh, hoe dat zei je? Ja, door de stroomcrisis van 18 jaar van zelfs. Oh, dat is om ik zag. Dat wil ik heel dan vergeten. Ja, crisis nam dat. Maar daardoor krijgen we een hypes modern zwembad. Ja, de crisis had dus goede dingen gebracht. Ja, ja. Het wetter dat hel is uit de wieken. Ja. Oh ja, nou net met mij praten je in het wild. Nee, echt weer pas bordeloken. Het ene kroosfilter is eruit. Oh. Ja. Goed voor het milieu, nou. Ze warmen het op met zinnencollectoren. Jongen. Ja. Ja. Maar dorst ik even mij? Nee, ik had net een tijd. Ik moet naar een soort passtroom brengen. Nou ja, als ik dit station even wij ken je met beter wat oors doen. Badminton of zo wat, want dit ligt vanzelfs niet in de naai, hè? Oh. Nou ja. Wat hast er dan eens in die tas? Oh joh, ik ga een bijversiester zocht. Ja, de post wordt heel diep minder sinds weer om al die e-mails. Nou, en ik breng nog pamfletten erop. Oh? Ja, want joh, met die naar je spot halen hier, dan krijgen we de kans om hier horen dingen te doen, hè? Wat hier meer is ja, nou joh, hier ga ik bij gelieks. Hazenhoen erin op de trambaan. Onkomende vreemd. Hazenhoen? Ja. Binnen dat hazen of hoen? Nou, dat binnen van die hoen die achter hazen aan het draven, ja. Hè? Ach, eerder maar hazen. Oh, ja. Nou, en wat doe je meer nou, Sjen? Wiep van der Ploeg op retour. Sneurt 2 juni in het jeugdhond. Ja, hij brengt hij zijn nieuwe hit. De oude dag. Daar moet ik heen, dat is zo'n mooi vestje. Ja. Het is wat jeugdhond, ja? Ik weet net als toen daar nog wel inkomst nog. Nou, maar Wiep je de Sjen, die is de jongste ik net meer. Nou, ook zonder oppassen, haast een jaagst hem op een kast. Nou, en dan heb je hier nog het Nederlands kampioenschap Flyerlingen. Op het vaste kunstgasveld, sneur 26 maaien. Oh, dat is mooi voor die sterke man. Nou, ja, wees, ik ben al zwier in training. Nou, dat zit niet, hè? Ah, dat is lekker. Nee. Pudding. Pudding? Ja. Ik ken het wel weer. Ik moet verder. Ik moet nog een soort post rondbrengen. Ik moet nog pamfletten plakken. Nou, en voor jongen moet ik de skutjas naar de kantine of naar je complex. Oh. Eerste prijs is een kilo scardelcarbonades. Hoi! Hoi! Maar misschien het loop ik wel gelijk. Ja. Ik ga het al kort en ik lees nog net eens in het wetter. Ja, en dat strijd het joggert meer aan de bil. Waar jou het hoort? Ja. Misschien is dat flyer hing je wat voor u. Ja. Nou, lopen kunnen we in elk geval verslaan. Ja. Kom. Nou, meisken. En dan ben we alweer bijna aan het eind komen van onze uitzending. De rest is nog 1 ding te doen. Ja, want wij zijn on het wekelijkse tafereel van de Stokoerdracht aangekomen. En naast u staan de vrouw van Aardebeeld Ziel. Stel je maar even voor. Ja, ik ben Julia Roodneus. Wie snoest? Ja. En jou hier nog wat in je hand zegt? Ja, wij willen iedereen hier uitnodigen om volgende week gezellig bij ons in het dorp ook even te komen kijken. Oké, ja. Nou, we wensen jou een hele grote succes. Ja, we hebben hier de mooie stok van de uitstuurings. We hebben hier een kompje van Noord naar Jana hangen met het flyal-sjaaltje erin. Dus doen ze heel veel succes. Wij hebben er heel soort willen van horen en wij zullen wel in de gaten houden van de week. Dan ben we nu aan het einde komen van onze uitzending.
Ja, en in 4 dagen ga je natuurlijk een heel soort van orde naar Jannes zien. Het is een mooie, gezellige sfeer dat je hinget en jong en oud. Nou, meesken. Dit wie nog het voor in het dorp. Vanuit. Ontjen. Ontjen. Ten Noorderbeek, de zon van de boerenwaard. Maar het is net meer de beelden van alweer, dat je doet net meer van deze kwestie. Dat zag uit en toch, ik ga je vroegen om, door het waar. Verzoen en vrij, onze graag watten wij. In de bos, Ippenfjell, bij de boer op verkeer. Struinen zon.